Spelers die hier hebben gespeeld zeggen allemaal. Dit was een drama. Ja, dat. Maar dit moderne, als jullie daarop lopen, denk je, dit wil ik ook wel in de kamer hebben. Ja, dan moet ik maar eens even zien. Het levert nogal discussie op, maar Cambuur kent het alles. Tot de promotie naar de Eredivisie moet de Ljouwerse club investeren in het stadion. Zo moet het veld aanpakt worden, omdat er ook in de winter altijd op spelen worden moet. Dat kan bij veldverwarming, maar Cambuur kiest vaak kunstgas. Ik persoonlijk vind het heel spijtig. Ik vind de beleving van het voetbal hoort gras bij. Dat is mijn persoonlijke mening. Ik ben er in principe tegen. Maar de clubbelangen gaan voor. En we hebben niet de luxe om persoonlijke belangen of voorkeuren hier de boventoon te laten voeren. Kunstgas is haast 74.000 euro per jaar goedkoper als verwarming van het veld. Poppendat binnen de aanschafkosten volle leger. Cambuur had eerder kunstgas online, in 2003. Dat was net een succes, de spelers waren ontevreden. 4 weken later is het doel weer verwijderen. Het kunstgas van Jutta Dij is nevens de trainer van topkwaliteit. Het spul werd er alleen maar beter op. Uw publiek houdt van goed voetbal, houdt van aanvallend voetbal. Nou, dan kerst ik snel die bal naar voren. Nou moest eerst altijd zien, oké, stuit het de bal op. In de Eredivisie scheelt dat een seconde. Het moet snel. Nou, wij kennen het publiek daar goed mee bedienen, hè? En daarom mag ik goed uitlezen waarom we dit doen. Op kunstgas kennen Boppendat altijd in het stadion traind worden. Maar uiteindelijk gaat het om de punten. Als wij goed erop trainen en goed het voetbal erin krijgen, ben we niet voordeel. En hoeveel punten levert dat dan extra op in het seizoen? Nog genoeg om erin te bloeien, maar daar geef je vanuit.